wij kunnen niet terug naar Afghanistan. Want dat is echt moeilijk. Bijvoorbeeld nou, mijn vrouw vandaag geen hoofddoek. En zij kan niet. Jarenlang werden Milad uit Afghanistan met zijn vrouw en ben hier in het asielziekencentrum in Sint-Anne. Zo'n kwart hebben ze een huisje. Ik zie je ze op en we praten over verschil in opgroeien. Vooral van zijn dochters. Ja wat? Milad, de Nijd, Hiam, Ahmad. Nije Friezen die hier een nijbestien opbouwen. Zij willen graag aan het werk en de vraag naar personeel is grut. En toch komt dit net goed bij elkaar. Hoe kan dat? Ik volg je de deelnemers een heel jaar lang in hardenziektocht naar werk. In de summerschool worden zij kleerstoomd. Met hulp van coaches, gastsprekkers en boxers. Zullen ze slagje om werk te komen. Het valt me op hoe blij en dankbaar Milad is dat hij hier in veiligheid en vrijheid weeën kan. En daar wil er graag wat voor veromd van. En op de summerschool gaat het intussen over verschil in culturen. Wij hebben overal een mening over. Hè? We vinden wat we zeggen en we zeggen wat we vinden. Goedemorgen. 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 Mijn bakkersgroepje. Debbie Kwebeman en Manal Fadawi van Pastiel binnen de gastsprekkers. Pastiel helpt mensen om werk die dat zelfs net goed van elkaar krijgen. Nal is zo'n kwad collega van Debbie. Manal vertelt haar verhaal van nijkomen, integreren en werk vinden. En ik ben even benieuwd van, waar ben jij ooit begonnen, Manal? Want jij bent vanuit Syrië naar Nederland gekomen en toen? En de kinderen ook integreren sneller dan volwassenen. Ja, als ik bijvoorbeeld kan niet taal spreken, begrijpen, niet werk vinden, niet integreren, ja, dan maak ik afstand tussen ik en mijn kinderen. Ook bewust. Nu heb ik eigenlijk betaald werk gekregen, maar dat komt niet direct, maar ik heb heel veel stappen gedaan om dit werk te krijgen. Bijvoorbeeld vrijwilligerswerk heb ik gewerkt, ervaring opgedaan. Ik volg nog opleiding tot intercultureel coach. Ja, ik moet een paar dingen doen om werk te krijgen. En ik heb dat gekregen. Debbie vertelt meer over de arbeidsmarkt. Een werkgever die denkt, ik heb wel een leuke cateringbaan voor jou. Nou, kom maar bij mij het werk proberen, kijken of het lukt. En dan kan jij ook kijken van, is dit de werkgever voor mij? Goed om te weten dat dit niet tot in de eeuwigheid mag duren. Je gaat maximaal 3 maanden op proefplaatsing. Maar daarna moet de werkgever jou ook een contract aanbieden. Op dit moment zijn er heel veel vacatures. En te weinig mensen die die vacatures kunnen invullen of die dat werk kunnen gaan doen. En hoe ziet dat er nu uit? In welke sectoren, branches kun je nou heel veel werk vinden? Nou, helemaal bovenaan, dat kunnen jullie hier ook zien, dat is deze. Dat is in de bouw en in de industrie en in de techniek. Maar ook in de zorg staan er heel veel functies open. En daar heb je ook niet voor alle functies een diploma voor nodig. Kijken? Wat is er? Milad en zijn gezin hebben zo'n jaar wachten op een verblijfsvergunning. Doet de Taliban weer naar de macht grepen, krijgen ze die. Grut worden in Afghanistan of Sint-Anne is nogal een verschil. Zeker als vrouw, als famke. Mijn oudste dochter is 9 jaar of bijna 10 jaar. Maar mijn dochter heeft kans gekregen bijvoorbeeld. Zij kan zwemmen, zij kan sporten, zij kan alles doen. Dat is niet tussen mannen of tussen jongen of tussen meisjes vergelijk. Maar helaas in Afghanistan, dat is moeilijk. Als zoiets meiden daar wonen, dan moet altijd thuis blijven. Altijd moet schoonmaken, altijd koken, altijd dat. Maar dat is helemaal alfabetisme. Ja. Dat is gewoon een groot verschil. En dat is eigenlijk niet een islamreligie of christelijk of jood. Dat is gewoon zonder religie. De jongste, Miran, wacht het heel diep maar tot zijn grote zussen uit squallen komen. En ja, eindelijk, daar is ze. Ga je kijken? Ja, ga kijken. Je zus.
wij kunnen niet terug naar Afghanistan. Want dat is echt moeilijk. Bijvoorbeeld mijn vrouw vandaag geen hoofddoek. En zij kan niet. Dat kan daar absoluut niet. Nee, want onze 2 dochters allemaal gegroeid in dit maatschappij. Ja. En mijn jongetje binnenkort ook gegroeid in dit maatschappij. Ja. En ik ben ook. Mijn mening is allemaal veranderd. Maar vroeger misschien, ik ben een beetje dichter, maar nu een beetje open mind. En dan, wij kunnen niet. Maar sommige mensen, ja, willen wij terug naar eigen land. Ja, dat is goed. Maar eigenlijk onze taak of onze doel gewoon eventjes helpen bij menselijkheid. Maar het maakt niet uit waar. Maakt niet uit welk land als je de mensheid maar vooruit helpt. Klopt, nee. Want nou, jij komt uit Nederland, jij komt uit Afghanistan. Dat is een groot verschil. Maar we kunnen bij elkaar hier helpen. Jij bent ook mens, ik ben ook mens. En straks samen wij gaan zelf een team naar Afghanistan helpen. Beter en handiger. Milad begint te veroorien. Werd er eerst vooral vasthoudt om zijn vrijwilligerswerk voor het COA, het Centraal Orgaan Opvang Asielziekers. Zit er heel iets meer in voor de mogelijkheid om bij een apotheekontslag te kunnen, liek als ze dat in Afghanistan dienen. Een paar weken na deze bezitten stapt Milad zelfs bij een apotheker naar binnen, maar de vraag of hij hier misschien ondervinding opdwang kan. De papieren die hij in Afghanistan hier hielden hier net, dus wilde ik graag een opleiding doen. Ik zocht nooit de simmer op dat slaget, maar zijn stage. Als iemand kan beter leren en zoveel opleiding volgen, kan beter helpen met de toekomst. En hij bloot maar zeggen hoe graag er wat rondwaan wil voor de maatschappij. Sowieso als iemand woont in Nederland, krijg ik bijvoorbeeld uitkering of andere. Maar wij moeten altijd denken, wat moet ik doen verder voor de menselijkheid, voor de maatschappij? Hoe kan dat omgaan en hoe kan dat een goede voorbeelden maken voor onze kinderen en de toekomst? Oké? Hi, Even wachten, Miran. Hoor. ik ben Miranda. Ik ben Asma. Asma? Asma. Asma. Vandaag was mijn jufjaarjaar. Oh, wat leuk. Hadden jullie feest? Wat gingen jullie doen? Wafels eten. Oh, lekker. En toen we buiten gingen spelen, dan hebben we een ijs gegeten. Je hebt een prachtig gezin. Dankjewel. Ja. En ik heb nieuwe sokken. Waarom de Grauw? De Summer School. Debbie vertelt hoe het verschil in culturen. Mooist hier op het werk die mening Jan of net? Maar wat ik heel vaak zie bij mensen die niet in Nederland geboren zijn, is dat ze op hun werk niet iets durven te zeggen. En wat zegt een werkgever dan? Nou, Manal was bij mij op het werk, maar ze is wel een beetje laks. Hè. Ze gaat helemaal niet, of ze toont geen initiatief. Terwijl het bij onze statushouders vaak zo is van ik ben beleefd. Ik ga niet tegen mijn werkgever zeggen wat ik hiervan vind. En Kevin komt daar besluit nog mooi een wieze les. Nivea. Dat is ook zo'n product die je in de winkel kan kopen. En die kun je zo smeren. Een blauw pakketje. Maar Nederlanders gebruiken die vaak om te zeggen... Dat is super belangrijk. Niet Voor een ander. Dus daarmee wil ik zeggen dat ik denk voor mijzelf, jij denkt voor jezelf, jij denkt voor jezelf. Ik hoef niet voor jou te denken. Wij weten nooit wat de ander denkt totdat we het vragen. Dat moet ik het ook houden. Dat doen we later. We worden ze allemaal mooi fanatiek. Heerlijk.